Kijken naar social media, dan zien we dat door de tijd heen eigenlijk verschillende platformen voorbij hebben zien komen. Als je het mij vraagt, is LinkedIn op dit moment het meest waardevolle platform. En vooral wanneer je ondernemer bent en je ook richt op andere ondernemers, dus zowel de B2B. Waarom LinkedIn enorm waardevol is, is dat je eigenlijk organisch, dus via de gratis manier, een gigantisch bereik kan creëren. En in deze woensdag gemakdag aflevering laat ik je 4 concepten zien van berichten die elke keer, dus keer op keer, gigantisch veel bereik genereren. Kijken we naar LinkedIn, dan is het heel belangrijk dat je eigenlijk van tevoren nadenkt over hoe je je bericht samenstelt. Voordat ik ook verder ga, ben ik wel heel even benieuwd. Wat zijn nu echt berichten die jij waardeert op LinkedIn? Of wat vind jij mooi aan dit platform? Of misschien juist helemaal niet? Laat dat achter in de reacties en dan zal ik daarop op reageren. Kijken we naar de 4 type berichten die enorm goed werken op LinkedIn. Dan kun je allereerst werken met waardevolle content. Kijk je naar dit bericht, dan heb ik eigenlijk ons handboek, Domineer Google, die we gratis eigenlijk weggeven op de website. Ik heb een soort van pre-release, of nou niet pre-release, maar eigenlijk een soort van prikkelbericht van gemaakt. Dus dat heb ik gezegd, 66 bladzijden, bomvol waardevolle tips. Het complete boek nu gratis. Nou, wat moest men doen? Men moest reageren en mij uitnodigen. Als ze dat hadden gedaan, kon ik het linkje naar het handboek toesturen. Nou, het concept heb ik ergens vorig jaar geplaatst. Je ziet dat dit concept nu vaker ook gekopieerd is. En je ziet elke keer als dit bericht ook gebruikt wordt in dit soort formats, dat elke keer talloze likes en reacties genereert. Nou, LinkedIn ziet elke like en reactie als een soort van stem. Wordt jouw bericht geliked, dan is dat natuurlijk een plus. Wordt er een reactie geplaatst, is het helemaal goed. Wordt je bericht ook nog eens gedeeld, dan scoor je helemaal bonuspunten. Nou, meer van dit soort bonuspunten, hoe groter jouw bereik zal worden. Dus denk eens na, heb jij een weggever op je website in een vorm van een e-book, whitepaper of een video? Maak er dan eens een soort van advertentie van. Dus een soort van gratis bericht waarbij mensen dat boek van jou kunnen krijgen door te reageren op dit bericht. Een ander zeer goed concept die je kunt gebruiken is dus eigenlijk de discussie starter. Iedereen vindt het leuk, zo werkt het brein nu eenmaal van ons, om een mening te geven en een soort van discussie aan te gaan. Zeker als je kijkt op LinkedIn, waarbij iedereen wat te zeggen heeft, werkt het enorm goed wanneer je af en toe die discussie opstart. Durf ook eens tegen het zere been aan te trappen. Dus kijk eens van hoe kan ik een thema of een onderwerp pakken die enorm relevant is op dit moment, waar heel veel mensen zich aan storen of wat vaak een vraag of een probleem is in jouw branche. Kijk eens hoe je daarmee een soort van stelling online plaatst en de reacties oproept. Nou, dat heb ik hier ook gedaan. Kijken we naar dit voorbeeld, dan zie je, dus LinkedIn is eigenlijk een soort van addertje onder het gras om te pas en te onpas mensen op je nieuwsbrief toe te voegen. Het verbaast mij hoeveel mensen mij toevoegen aan een nieuwsbrief puur en alleen omdat ik ze geaccepteerd heb via LinkedIn. Dit was ook iets waar ik mij aan stoorde. Ik vind het niet een juiste manier om mij op je nieuwsbrief te krijgen. Ik begrijp het dat je het doet. Alleen, in mijn ogen is het niet de juiste manier. Nou, ik vermoedde wel dat genoeg mensen zich daaraan zouden storen. Dus ik heb het eigenlijk gewoon lukraak op LinkedIn gezet. En je ziet dat het 73 likes heeft gegeven en 39 commentaren. Nou, je kunt je voorstellen dat dit bericht enkele duizenden keren weergegeven is. En dat je dus een aardig bereik hebt weten te genereren. Dit concept leent zich niet zo goed om jouw business te promoten, maar kan jou wel helpen om een stukje te werken aan je personal brand. Kijk, dit bericht zal niet heel erg goed direct zijn voor mijn personal brand. Alleen stel dat ik bepaalde thema's of onderwerpen aansnijd die echt goed zijn, die spelen binnen mijn branche en ik deel daar mijn visie of mening over en ik probeer zo de reacties uit te lokken, dan zul je altijd medestanders en tegenstanders krijgen. Maar laat wel heel duidelijk zien hoe jij tegen een bepaald onderwerp aankijkt. Een ander concept die zeer goed werkt, is jouw hero story. Dus wat is jouw helder verhaal? Kijken we naar
films, boeken, eigenlijk alles wat te maken heeft met storytelling, dus met het verhaal vertellen, dan zie je keer op keer dat er een soort van held is. Met die held gebeurt van alles. En over het algemeen komt er, of in het begin, of ergens midden in het verhaal, komt er een tegenslag. En de liefjes gaan toch uit elkaar, er overlijdt iemand, iemand zou die baan krijgen, maar krijgt het toch weer niet. En wij vinden het als ja, mens vinden wij het interessant om te kijken van, hey, hoe is die held er toch weer bovenop gekrabbeld. En je ziet ook talloze van dat soort filmpjes van mensen die het zwaar hebben gehad. En die ondanks alles toch zichzelf weet op te rapen en door te weten gaan. Nou, op LinkedIn heb ik mijn hero story gedeeld. En dat was eigenlijk toen ik ja, ontslagen was. Ik was net mijn huis gekocht, een auto op afbetaling. En ik werd ontslagen. Dus direct was het, ja wat nu? En dat spookte direct door mijn hoofd. Waar ik voorheen eigenlijk eigenaar was van een dochtermaatschappij. Ik alle financiële middelen had die ik maar kon dromen, kon ik nu eigenlijk kant op. Kon ik de WW direct werk zoeken? Ja, prima. Maar ik moest dus wel bijna 2000 euro in het laadje brengen. Nou, dan moet je dus een aardige, leuke baan krijgen. WW was sowieso geen optie. Dus wat deed ik? Nou, dat heb ik eigenlijk helemaal in mijn hele verhaal verteld. Dus ik heb gelukkig die stap gemaakt om toch gewoon weer het bedrijf te starten. Dat was een zeer moeilijke, pittige tijd voor mij. Ik heb twee krantenwijken om nog een beetje vast te lasten. Als ik nu terugkijk, ja, moet ik erop lachen. Dan denk ik, jeetje, wat deed je wel niet voor die paar honderd euro? Maar ik was vastbesloten, vastberaden en totaal gebrand op het succes wat ik ermee wilde bereiken. Dat heb ik gedeeld. Inmiddels zijn we, toen ik dit bericht deelde, ruim 5,5 jaar verder. En bereiken we met IM-gemak maandelijks tienduizenden ondernemers. Met onze tips. En wat ik eigenlijk ook in het bericht zeg, soms voelt het alsof je verslagen bent. En geen lichtpuntje meer te vinden is. Maar blijf doorzetten en geloven. Er wacht altijd iets moois aan de andere kant. Keep it up. Nou, dit heeft enorm veel bereik gegenereerd. 1644 likejes en 85 commentaar. Het heeft me ook iets van 800 connectieverzoeken opgeleverd. En enkele duizenden bezoekers naar de website. En ik, het mooiste van dit bericht vond ik, ja tuurlijk vond ik het leuk dat ik ook in die teller omhoog zou gaan. Dat ik steeds meer mensen bereikte. Maar ik vond vooral mooi de reacties die ik van iedereen kreeg. Dat ze zich konden identificeren met het verhaal. En dat ze het mooi vonden dat ja, je toch doorknokt tot het succes wat jij voor ogen hebt. Denk ook na over jouw eigen hero story. Wat zijn jouw struggles geweest in je bedrijf? Wat zijn je struggles geweest in je persoonlijke leven? Dus kijk, zeker ook, probeer te koppelen met het bedrijf wat je hebt. Dus ben jij bijvoorbeeld een coach en help je mensen met stress? Kijk dan eens of dat je dat stressverhaal wat jij zelf geheid ook een keer gehad hebt overwonnen. En welke tools en methodes je op een gegeven moment hebt ontdekt om anderen daarmee te helpen. Een andere vorm van content die op dit moment enorm goed werkt, is natuurlijk video's. Wij lanceren elke woensdag en woensdag gemakdag. Dat doen wij structureel, waardoor onze volgers, zowel op YouTube als op de nieuwsbrief, als wel op LinkedIn, elke week weer een nieuwe video krijgen. Zorg dat je in die video, dat je hem sowieso gebruikt in een vierkant format. Dus 1080 bij 1080 is een goed format. En dat je hier goed nadenkt, dus in het bovenste kopje, dat zijn die twee regels, dat enorm prikkelend is. Want ik moet heel eventjes kunnen pauzeren. Ik zie je bericht voorbij komen, ik moet dan even pauzeren tijdens mijn normale LinkedIn scroll moment, om het zo te zeggen. Dus zorg dat je mijn aandacht pakt. Zorg dat je vertelt wat ik in die video ga leren. Nou, je ziet hier ook, deze video is volgens mij vorige week geplaatst en heeft nu al bijna 7.500 weergaves en 57 likes. En die teller blijft alleen maar oplopen. Mocht je nu meer van dit soort tips, tricks en ja, eigenlijk elke week weer een nieuwe woensdag gemakdag aflevering ontvangen, zorg dan even dat je ergens abonneert of volgt. Heb je inspiratie of suggesties voor de volgende woensdag gemakdag? Laat even wat van je weten en dan zie ik je bij de volgende aflevering.